Rutger Slump, programmamaker, trainer, innovator bij De Baak, Leiderschapsinstituut. En ik verzorg innovatietrajecten bij grotere organisaties in binnen- en buitenland. Waarbij we proberen te leren hoe innovatie werkt door ermee aan de slag te gaan. Ik ben laatst in Boston geweest. Er was een heel mooi innovatieinstituut opgezet. Het was perfect. En meestal is het heel lastig in perfecte gebouwen om iets te veranderen. En toen heb ik gevraagd, hoe is het jullie nou gelukt om toch een speelse omgeving te creëren binnen dit ultieme perfecte gebouw? En dan was dit het voorbeeld. Dit was eigenlijk hetgeen wat het voor elkaar gekregen heeft. Er is een soort cubicle onderin dat innovatiegebouw. En iemand heeft op een gegeven moment in jaar 2 pas, een streepje durven te zetten aan de zijkant. En op een gegeven moment heeft iemand daar nog een streepje bij gezet. En op een gegeven moment raakte dat in chaos. Wat een soort signaal voor het gebouw was van, we mogen ook gaatjes gaan boren. We mogen dingen gaan veranderen. En eigenlijk is dat waar we ook naar op zoek zijn. Waar kunnen we streepjes gaan zetten? Dus ja, als je nou naar veel organisaties kijkt, veel organisaties zitten vast in succesvolle patronen uit het verleden. En hebben heel lang heel goed gewerkt, maar ja, als je naar de toekomst kijkt, en zeker als een toekomst verandert, dan is dat patroon het verleden vaak niet meer zo succesvol in de toekomst. Hetzelfde geldt voor patronen tussen mensen. En hoe kom je nou van wat hoort, wat vaak bij het verleden ook hoort, naar wat werkt? Ik vind dit een heel leuk plaatje, zelfs van een olifantenpaadje. En wat ik ook leuk vind, het verhaal hierbij, is dat vaak gemeenten ook nog proberen die olifantenpaadjes weer af te schermen, zodat het mensen niet kunnen doen wat ze eigenlijk het liefste doen. 3, 2, 1...